eentje overblijven die we dus het meest vertrouwen. Ja, maar toen laten we jou hier lekker achter. Dat is heel dom, jongens. Geef mij maar jokers. Dankjewel. Je bezoekt zometeen een foto-expositie. Denk goed na over de gedachten achter die expositie. Als je die doorgrondt, dan zul je de mond zien. Pak ze eruit. Een muntje erin. Nu heb je antwoord nou wat ik een joker. Er is geen rood scherm hier zichtbaar geweest. Slechte nieuws is, het heeft €4.000 uit de pot gekost. De 5 kandidaten gaan door naar Tokio. Van de 5 zag alleen Arjen zijn groene scherm. Druk maar op enter. Hij lijkt zeker van zijn zaak. Hij durft de confrontatie aan. De pot kreeg een klap. €4.000 eruit. Kandidaten smeten met geld. En het onderlinge vertrouwen kreeg net zo'n dreun. Achterdocht viert hoogtij. Nou, ik vertrouw Frits gewoon niet. Ik vind gewoon dat je er niet meer mee mag bemoeien. Je bent gewoon te onvoorspelbaar. Ja, dan ben je ook niet te vertrouwen. Nou, dat ben ik met je eens. En Sander dus ook niet. Soms wel en soms niet. Met nog maar 3 afleveringen te gaan wil je nu als kandidaat geen enkel risico nemen. Als jij er €1.000 uit de pot voor over hebt, hoef je je scherm niet te zien en ga je zeker mee naar Tokio. Ik ga mee naar Tokio. Zeker gezien het feit dat ik niet veel jokers had, leek het mij verstandig om mijn scherm niet te zien. Sanne, Ik dacht, waarom heb ik al mijn jokers nu ingezet? hoeveel jokers had je ingezet? Ja, als ik nu gewoon mijn jokers inzet, dan ben ik natuurlijk totaal onverdacht. Ik ga gewoon ook die €1.000 uit de pot pakken. Kim, Ik was eigenlijk heel blij met het aanbod van Pieter Jan. Want ik was heel erg onzeker over mijn test. Ik heb geen jokers. En ik heb geen jokers. Dus ik vond ook wel dat ik recht had op dat scherm eigenlijk. Arjen, wat doe jij? Druk maar op enter. De reden dat ik zo overtuigd was ook dat ik een groen scherm zou krijgen, was... Ik heb Frits een joker gegeven in ruil voor zijn informatie op wie die zou gaan stemmen. Kim, en dat was Kim. Dus nu heb je antwoord nou wat ik een joker. Nou, Kim is voor mij niet de mol. En zodra Frits dus op Kim zou zitten, zou hij al meer kans maken om naar huis te gaan. Dan had ik die jokers niet nodig. Als hij had gezegd, ik ga voor Erik, dan had ik een concurrent erbij. En dan had ik wel mijn jokers ingezet. Nou, Erik, Als dit €1.000 uit de pot kost, dan kost het maar €1.000. Want Tokio moet je zien voor je sterft. Ja, ik denk dat ik wel naar Tokio wil en dat ik het ook verdiend heb. Dus ik hoef het scherm niet te zien. Lafbekken. Nadat iedereen was opgelucht en voor €4.000 zichzelf had getrakteerd op een reisje naar Tokio, vertrokken we met z'n allen en reden we naar Tokio. Een 5 uur durende reis. We reden de stad in. Het zijn allemaal wegen die over elkaar heen gaan. Waar je zo door die stad heen vliegt. Het begint met een reeks flatgebouwen en bebouwing. En het houdt maar niet op. Het is niet te beschrijven. Het is zo groot. Het is de grootste metropool op aarde. Een soort van computerspel waar je in terecht kwam. Ik heb nog nooit zoiets meegemaakt. Nou, dat is me toch wel een €1.000 waard. SMS. Heb je een bericht? Ik heb een bericht. Ik zoek een kandidaat
Met een luisterend oor. Tot zo, Pieter Jan. Wie heeft er een luisterend oor? Ja, doen we nu een keer Erik. Vorige keer is Erik blijven hangen bij de 1000 treden op tree 2. Wie stemt er voor Arjen als het luisterend oor? Wie stemt er voor Erik als het luisterend oor? 2-2. Kim, jij? 4. Zijn we eruit? Ja, we hebben een luisterend oor. Ah, oké, Erik dan. Oké. Goedemorgen. Goedemorgen. Vandaag mengen jullie je onder de inwoners van Tokio. De inzet? Deze 4 koffers. In de eerste zitten jokers. In de tweede een diner met een kandidaat naar keuze. In de derde koffer een gouden vraagteken. En de vierde koffer is leeg. Midden op straat gaan jullie zo meteen onderhandelen. Zorg dat je het koffertje van jouw keuze krijgt. Maar als 2 of meer kandidaten hetzelfde koffertje claimen, verdwijnt dat onmiddellijk uit het spel. En let op het stoplicht. Erik, ik heb tegen de kandidaten gezegd dat ze zich gaan mengen onder de inwoners van Tokio. De inzet 4 koffertjes. Kandidaten gaan onderhandelen midden op straat over die koffertjes. Ze gaan proberen het koffertje van hun keuze te pakken te krijgen. Maar als 2 of meer kandidaten hetzelfde koffertje claimen, dan gaat dat koffertje uit het spel. Maar alleen jij kunt het geld verdienen in deze opdracht. Als jij met jouw luisterend oor deze opdracht doorgrondt en precies kunt zeggen wie welk koffertje claimt, dan gaat er 2000 euro naar de pot. Hiermee kun je alle gesprekken horen. Oké. Dankjewel. Er is weer geen jokers voor mij. Ten eerste denk ik dat Erik ons kan horen. Dus niks zeggen wat je niet wil dat Erik kan horen, want die is luistert hoor. Ten tweede denk ik dat we allemaal een vraagteken of de joker willen. Ja. Dus misschien kunnen we het beste zorgen dat niemand die krijgt. We kunnen er nooit achter, Maar ik weet niet of iedereen een vraagteken wil. Misschien moet je gewoon... Wil jij een vraagteken? Nee, ik wil de jokers. Als jij de vraagteken pakt... Ja, maar dan moeten we zorgen dat die anderen dus... Ja, ik wil de jokers. Ja, dat wil ik ook wel. Ja. Maar volgens mij is het niet erg als niemand iets heeft. Jij? Ik wil het diner. En ik wil dat Kim de jokers krijgt. Kim is de enige die nog geen jokers heeft gehad en nog... Ja, Ik dacht, Kim moet die jokers, want niemand gaat ze meer aan mij geven. Want ik heb de boel zo erg belazerd de laatste tijd dat niemand mij meer iets gaat geven. Als Kim de jokers krijgt, dan neem ik de lege koffer. Dan neem jij de lege koffer? Ja. Oké, waarom? Gewoon? Huh? Gewoon? Nou, maar wees gaat dat Kim erin blijft. Kim, mijn grote verdachte. En als ze niet is, het is mijn vriendin, dus heb ik ook graag dat ze naar de finale gaat. Want ik dacht, ik krijg vast wel van Kim 1 joker als ik ervoor zorg dat zij alle jokers krijgt. Wat wil je? Wat wil je? Wil jij de jokers? Natuurlijk wil ik de jokers. Ik heb gezegd dat jij de jokers moet hebben tegen Frits. Ja? En ik krijg ik 1 joker van jou. Maar wat wil Frits? Die wil een gauw vraagteken of de jokers. Ja, het zou super zijn.
ik wil de jokers wel. Maar ja, daarvoor had Arjen gezegd, we nemen allemaal de jokers niet. En ik weet natuurlijk niet wat zij onderling weer aan elkaar vertellen. Arjen moet een lege koffer nemen. En dan krijgt hij een joker van jou. Ja, maar ik ben als Frits ook die jokers pakt. Nee, maar Frits pakt jokers. Liever het gouden vraagteken. Wat wil jij? Ik wil wel jokers, jij? Ik wil jokers of het vraagteken. Ja, ik ook. En Kim wil ook jokers. Wat wil Sanne? Sanne die wil het diner. Waarom? Ja, dat weet ik niet. Erik kan ons horen waarschijnlijk, die kan er niets mee doen. Als je mij het vraagteken geeft, dan geef ik jou de jokers. Ja, maar ja, dan, als Kim dat ook doet. Jij wil liever het vraagteken? Liever het vraagteken. Dan de jokers? Ja. Oké. Ja? Hoi. Hoi. Wat wil je? Wat wil je? Wat wil jij het liefst? Ik wil het diner. Ik wil dat Kim de jokers krijgt. Ja. Sanne die had een hele verdeling die ze kennelijk al met anderen had besproken. Namelijk dat Kim de jokers mocht, zij het diner, Frits het vraagteken en ik een lege koffer. Ja, ik weet niet wat ik daaraan had. Frits wil ook heel graag het diner. Hij is veranderd, hij wil graag het diner. Oké, dan neem ik het gouden vraagteken en heb jij een lege koffer. Oké, jij neemt het vraagteken en neemt Frits het diner. Dus ik moet maar gewoon de dingen saboteren voordat iemand iets heeft wat ik ook had gewild. Oké, neem ik de lege koffer, jij het vraagteken en Frits het diner. Ja. En moet die kant op. Dat Frits voor het vraagteken ging was vanaf het begin af aan al duidelijk. Sanne zou voor het diner gaan. Totdat Arjen tegen Sanne zei... Frits wil graag het diner. Neem jij het vraagteken? En ik snap het wel, want Arjen die wilde natuurlijk niet met een leeg koffertje naar huis. Die wist ook waarschijnlijk niet hoe deze opdracht precies ging en dat ik het moest voorspellen. Maar wat eigenlijk nog vreemder was, was dat er één persoon was aan wie de jokers gegund werden. Ja, mag mij wel jokers. Wat wil Sanne? Sanne wil het diner gesproken. Ik vertrouw gewoon niemand. Ik kan de jokers nu wel pakken, maar die gaat Frits of Arjen pakken. Dus ik dacht, als ik nou eens de lege koffer pak... want die is geen één keer genoemd. Niemand heeft het daarover gehad. Dan weet ik zeker dat ik de enige ben die die koffer heeft. En misschien is die wel niet leeg. Goed jullie hier weer veilig te zien. De resultaten dan nu. Ik begin bij Erik, die alles heeft kunnen volgen. Sanne, Erik, welk koffertje heeft zij volgens jou gekozen? Nou, het ging heel goed allemaal en ik had ze allemaal heel snel. Totdat een van jullie enorm begon te kloten. Maar ik hoop dat de groep sterker is geweest dan de mol vandaag. Sanne heeft het koffertje met daarin het diner. Sanne, laat zien. Ja. Dan is de groep niet sterker geweest dan de mol. Oké. Frits. Frits, ik dacht dat Frits het vraagteken zou hebben. Dat klopt. Dan wil ik nu graag van je horen wat Kim heeft. Kim heeft de jokers. De lege koffer. Helaas. Arjen dan. Dan heeft Arjen wederom de jokers, maar ik dacht dat hij voor het lege koffertje zou gaan. Wat zeg jij dat hij heeft? Lege koffer. En wat heeft hij? Een avond uit eten met 1 kandidaat. Klopt niet veel van, hè? Nee, daar klopt helemaal niets van. En ik weet hoe het komt, dus ik ben in ieder geval een stuk wijzer geworden. Wie is de kandidaat die heeft lopen saboteren? Dat ga ik hier niet zeggen. Oké. Arjen, wie is de kandidaat van jouw keuze voor het diner? Kim. En de lege koffer, Kim. Je hebt hem verdiend. Ja. Ontzettend dom. Maar hoezo ontzettend dom? Jullie zaten allemaal in het begin goed. Iedereen had de koffer die hij wilde hebben. Totdat een van jullie de ander op andere gedachten ging brengen. Dit is echt compleet omgegooid. Wie was dat dan? Ja, dat ga ik natuurlijk niet zeggen.
Ga je met Kim uit dineren vanavond? Misschien vind ik er gewoon wel een leuk meisje. Luister eens, als jij met Arnoen gaat dineren, hè? Ja, ik vind het een leuke opdracht. Ja, ik heb mijn lijst bij me waar ik al mijn informatie over mij heb ingevuld. Als jij die nou uit je hoofd leert en alles wat hij vraagt over jou, geef je antwoord. Maar dat gaat ook eigenlijk over mij. Dus dan weet hij sowieso alles verkeerd. Waarom heb je voor Kim gekozen? Waarom niet voor Sanne? Het maakt niet uit als je voor een van die twee kiest. Als je de informatie van de een hebt, heb je automatisch de informatie van de ander. Ja. En eigenlijk is het wel heel slim wat hij gedaan heeft. Maar jij hebt hem dan weer door, weet je wel. Ik denk als ik Sanne kies, dan denkt iedereen je zit op Sanne. Ja. Dus ik kies Kim en dan weet ik nog, kan ik nog heel veel over Sanne te weten komen zonder dat mensen denken. Ja. Je bent niet dom. Kim, bij de vorige opdracht had jij de lege koffer. Ja. Je weet dat in Wie is de Mol niets is wat het lijkt. Die koffer is natuurlijk niet leeg. Met die koffer kun je een vrijstelling winnen. Maar die strijd om die vrijstelling, die voer je niet alleen. Ik wil dat je samen met iemand om die vrijstelling gaat strijden. En ik wil dat je me nu een naam noemt van degene met wie jij om die ene vrijstelling gaat strijden. Met Arjen. Dan heb ik nog één vraag, ja? Ja. Ik wil dat je iemand uit de volgende opdracht uitsluit. Wie wordt dat? Frits. Dank je. Erik en Sanne, jullie gaan die kant op. Frits, iemand heeft besloten dat jij bij deze opdracht niet meedoet. Je kan die kant op. En wij gaan daarheen. Gaan jullie mee? Ja. We kregen de opdracht om ons te vermommen. Alleen maar middels een pet of een hoed. Een petje of een hoedje, ja, jezus. We zijn ook allebei lang en blond. Ja. Ja, maar we zien mijn haar nog. Maar dit valt toch heel erg op? Maar dit is heel erg grotesk. Ook niet, hè? Het is wel klein, ja? Dat is meer mannen. Ja, dit is wat. Oké, doe dit. Ja. Ik doe dit uit. Arigato, domo arigato. Thank you. Sanne en Erik, jullie volgen zometeen een bepaalde route door deze drukke wijk. Zorg dat je binnen een half uur bij het eindpunt bent. Als je dat lukt, dan verdien je 2000 euro voor de pot. Zolang je maar weet wie je achtervolgers zijn. Wie mijn achtervolgers zijn. Zolang je maar weet wie je achtervolgers zijn. Arjen en ik moesten Sanne en Erik volgen. Verder niks? Gedurende een half uur. Zij moesten van punt naar punt, kriskras door de stad. Wij wisten ook niet precies wat hun opdracht was, maar onze opdracht was, wij moeten hen volgen. Even kijken, wij staan hier, denk ik. Nou, als zij op het eindpunt waren, moesten wij binnen een minuut bij hen zijn. Dus we moesten hen op de hielen zetten, want anders dan kan je niet binnen een minuut ook op het eindpunt zijn. Dus als zij aan het einde van de rit ons niet zouden herkennen en als we dat redden binnen een minuut, dan hadden wij die vrijstelling gewonnen. Ja, hier heb je dit ding. Hier is het beeld. Ja, dus dan gaan wij Die kant op. gewoon rechtdoor. Ja. Ja, hier is die boog. Dus bij de volgende boog, dat is die. Gaan we ook nog rechtdoor. Of gaan we linksaf en rechtsaf? Linksaf, rechtsaf. Misschien om onze achtervolgers te Ja, en dan zijn ze linksaf. Links? Ja. Dat is stang.
Ja, ik zie hem. We moeten onze achtervolgers... Gaat houden. Kijk, hier hebben we de tweede. Hier naar links en dan de eerste rechts. En dan hier naar rechts. Nee, Ja. laat het zien. De kleine schaatje? Ja, tuurlijk. Kijk, hier naar links en dan de eerste rechts. Kan niet. Het kan ook zijn dat ze een winkel in zijn. Hier is nog een. Ah. Ik heb hem. Arigato. En dan gaat het of hij iemand aankomt. Waar is de stip? We are here. Hier. Oké. Ja, hier. Zo. Dus je loopt zo. zo. Ja, oké. Arigato. We hebben ons achter reclameborden langs gewurmd. En waar we ook maar achter konden schuilen, hebben we achter gestaan. En toen op een gegeven moment raakten we ze kwijt. Al vrij snel eigenlijk. Ik geloof na 2 minuten waren we ze kwijt. Misschien zijn ze een winkel in. Nee, we moeten toch wachten. Maar weet je, wie zegt dat ze niet rechts zijn gegaan of zo? Dat was echt een ramp, want ja, de hele opdracht mislukt. Kom, even tempo. Dus toen zijn we als een gek rond gaan rennen. Eigenlijk op zoek naar een herkenning. Ja, ik zie ze. Ja? Ik zie ze. En wonder boven wonder, na 5 of 6 minuten zagen we Erik weer. In een heel ander straatje. Ja, een soort willekeurige route hadden we gevolgd. En toen zagen we hem toch lopen. Nou, dan gaan we het hier proberen. Ja, Erik. Thank you. Arigato. Nou, snel maar, waar gaan we naartoe? Hier. Hier. Oké, zullen we via de grote straat gaan? We keken wel achterom over achtervolgers en we waren met z'n tweeën aan het praten. Wat zou het dan zijn? Zouden het weer Japanners zijn met geweertjes? Zouden het Japanners zijn vermomd als politieagenten? We hadden het idee dat het een soort tikkertje was waarbij we afgetikt moesten worden. Dus ik had in het begin ook een idee van, nou, laten we omlopen en straatje voor straatje. Zijn ze het kruisend rechtdoor? Ja. Dus ik denk dat we 1 straatje terug moeten. Dan gaan we hier de hoek om. Oh, dit kost tijd, jongen, met jouw stomme rotroute. Straks ben ik Er volgende is jaar. niemand die achter ons aan zit. Die Nooit Beaver, dan hebben we deze. Oh, hallo. Sorry. Ja, en nu ga je kijken, want jij hebt echt ontzettend... Nou ja, dat helemaal Hier, niet. dit was echt 10 minuten gekost. Ja, naar rechts. Nog rechtdoor. Loop maar achter me aan. De eerste grote brede rechts. Nee, wacht even. Dit is niet de eerste. Volgende grote naar rechts. Ja, zie je Hier is wel. weer zo'n ding. Wat doe je nou? Niks. Hier zijn ook zijingangen, hè? Ja, dit klopt niet. Doe nou. Erik, Je bent echt aan het kloten nu. Je bent echt aan het kloten. Kom op die kaarten staan. Kijk eens naar het aantal bordjes. En waar ben je nu? Weet je het? Hier is een hele grote straat, dus dat is hier. Ja, of hier. Ja, we zijn te ver namelijk. Oké, dan weet ik. Zie je wel? Oh, wacht, kijk om. Hier, kom. Hier naar boven. Echt? We zijn er nog niet. We hebben nog maar 8 minuten. Ja, we hebben het te langzaam gedaan in het begin. Ging ze rechts of links? Ja, dat weet ik niet. Kom, we moeten toch... Ja, kut. Vlak voor het einde, we hadden nog denk ik zo'n 3 minuten te gaan. Toen zijn we ze toch kwijtgeraakt. Zijn ze rechts of links gegaan? Ze ging daar een steeg in, dat weet ik zeker. Ze waren in een tempel geweest. Daar kwamen ze uit. Toen zag Kim ze een steegje inrennen. En toen we uiteindelijk dat steegje inrenden, toen waren ze nergens meer te zien. Beeld. Nou, laten we hopen dat we er dan nu een keer zijn.
envelop, maar wel Pieter Jan. 1 minuut over. Yes. 1 minuut over. Maar nu de belangrijke vraag. Ja. Wie zijn jullie achtervolgers, Sanne? Zeg jij het maar. Ik wil het wel nu weten. Frits en Kim doen. Frits en Kim, ja. Frits en Kim. Frits en Kim? Ja, voor hierheen. Binnen 1 minuut, hè? Ja, ik kom eraan. De tijd gaat nu in. We hebben nu nog 1 minuut. We gaan gewoon naar die tempel. Misschien dat ze Dus ik daar... heb gezegd, we komen eraan. En toen zijn we gaan rennen. En weer naar die tempel terug. Ik dacht, dat is een mooi eindpunt. Dat zal het wel zijn. We gaan zien wie het zijn. Als ze tenminste binnen 1 minuut hier zijn. Sorry. Shit. Kut. En toen zijn we ze echt verloren. En toen bleek dat ze dus heel ergens anders met Pieter Jan stonden. De tijd is om. De achtervolgers zijn niet op tijd. Ik zal jullie zeggen wie het zijn. Het zijn Kim en Arjen. Ja, dat zeg ik toch. Ja, maar ze zijn er toch niet. Ja. Dat betekent dat jullie geen 2000 euro hebben verdiend voor de pot. En als ze wel op tijd waren geweest... Dan hadden zij een vrijstelling gekregen. Oh, Dus we hebben het toch goed gedaan. ja. Daar ben ik echt blij Jammer mee voor dat die ze het op 2000 tijd euro, maar... Vrijstelling? Waarom konden wij geen vrijstelling krijgen? Ja, ik kan nooit iets krijgen in dit spel, dus... Wat het meest opvallend was aan Arjen en Kim toen ze terugkwamen... dat ze allebei een hoedje op hadden. Wat hebben jullie gedaan? Hebben petjes gekocht? Petjes gekocht. Ja, bioscoopje. Ja. Wat was de opdracht dan? Ja, iets met achter elkaar aanlopen. Achtervolgen. Je bent nog nooit zo vaak geweest. Wij moesten Erik en Sanne achtervolgen. En zonder dat zij ons herkenden. En waarom mocht ik nou niet meedoen? Dat weet ik niet. Is je niet duidelijk? Nee, sowieso niet. Kim, jij moest iemand uitkiezen toch met wie je een Ik team moest vormen? één iemand met wie ik een team wou vormen. Dat vroeg Pieter Jan aan jou. Ja. Was die leuk? Nee. Kut. 2 uur lang hier een beetje zitten is natuurlijk niet echt leuk. Heb je een lekker tukje gedaan, Frits? Nee. Wat heb je gedaan? Niks. Hier gezeten? Helemaal niks. Nee. Later kwamen Erik en Sanne natuurlijk erbij. En daar kwam ook het verhaal van. En die 2 verhalen bij elkaar klopten redelijk. Want hij zei, iemand heeft bepaald dat jij niet meedoet aan deze opdracht tegen mij. Ja, maar wie dan? Dat is de vraag. Ja, dat ben jij dan. Nee, ook niet. Nee, tuurlijk niet. Maar dan heb jij gezegd, ik wil graag een opdracht met... Kijk, als wij van tevoren alles geweten hadden, dan hadden we dus ook moeten weten dat zij ons achtervolgden. Maar we hadden echt geen idee. Maar in ieder geval, Frits, er is niks gewonnen. Dat is best wel zuur. Ja, nee, dus de mol heeft zijn werk weer goed gedaan. Of heeft Zij kon een heeft hij 2 vrijstelling uur zitten winnen. wachten in een park? Wist je dat? Dat hoorde ik pas achteraf. Arjen koos Kim uit voor een intiem diner. Kim op haar beurt gunde Arjen een kans op de vrijstelling. Wordt hier in een moeras van wantrouwen een nieuwe vriendschap geboren? Frits stond letterlijk buitenspel, maar staat op scherp voor de laatste opdracht. De laatste, voordat er weer iemand vertrekt. Hier is het. Oké. Ga voor. Ik twijfel een beetje of het
vanmiddag of we het voor moesten houden. Dat we het voor ons moesten houden, dat ik de verdeling heb gemaakt. Ja, dan gaan we maar voor je. Voor je lege koffer. Waar zouden Arjen en Kim het nu over hebben? Nou, wat denk je zelf? Nou, maar wat specifiek. Ik denk dat hij Kim heeft uitgekozen, zodat wij denken dat hij op Kim zit. Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Ja, natuurlijk. Kim kan ook de mol zijn. Kan dat? Oh, wauw. Is dit ook allemaal voor jullie? Ik ben bang dat Sanne of Erik ook op Sanne of Erik zit. Sinds vandaag. En het is veranderd. Diegene zat op jou. Dus ik wil graag dat diegene op jou blijft, zodat hij er de volgende ronde gaat Frits eruit. In ieder geval is hij in de war en gaat hij zo erg spreiden dat hij er wel uitgaat. Ik maak me niet zoveel zorgen over Frits. Maar luister, ik wil gewoon dat ik niet nog een concurrent erbij heb. Jij bent in die zin mijn concurrent, omdat je namelijk ook op Sanne of Erik zit. Zeg maar mijn mol, degene op wie ik al vanaf de tweede aflevering zit. Maar ik wil niet dat die andere, die nog over is, los van Frits, dat ook denkt. Want dat is een concurrent erbij en straks vlieg ik eruit omdat ik toevallig niet weet waar iemand zat tijdens de lunch. En dan zit jij met die ander in de finale met de mol. En dat wil ik niet. Ik heb liever jou en ik en de mol. Maar hebben jullie vandaag nog informatie gekregen dat je denkt, hé, daar heb ik wat aan? Ik heb mij nog steeds niet kijken waarom Kim een lege koffer kiest. Ik had bedacht dat Kim de jokers moest nemen. Ja. En dan ik vond het niet erg als ik een lege koffer kreeg. Dan zou ik de jokers delen met Kim. Dat was de afspraak. Dat was een afspraak, die heb ik gehoord. Stel dat ik Erik verdenk en Sanne is geswitcht, dan is dat kut. Ik heb liever dat alleen jij en ik Erik verdenken. Stel dat ik Sanne verdenk en Erik is geswitcht en Sanne niet. Maar dan moeten we dus zorgen dat Sanne... Ik bedoel, ik vind Sanne heel leuk, maar ik heb liever jou als concurrent dan Sanne. Waarom weet ik eigenlijk niet. Maar waarom eigenlijk? Ja, omdat jij er nu al op zit en zij zit heel erg op jou. Maar dan is het toch goed als zij op mij zit? Ja, dat wil ik ook. Maar waarom? Maar dat is veranderd, zeg jij. Ik denk dat er vandaag iets is veranderd. Heeft dat tegen je gezegd? Ja. Hey, de molfoon. De molfoon, dan krijg je wat. Hallo met Erik. Dag Pieter Jan. Drie eenlingen die goed zijn in non-verbale communicatie. Oké. Tot straks. Doeg. Ik ben heel goed in non-verbale. Jongens, ik ben echt heel goed. Ja, dat is echt alsjeblieft. Ik ben heel goed, ik ben een acteur ook. Nee, want bij de karaoke was je... Kon je zo bij die karaoke gezien? Dat was helemaal niks. Ik kan het heel goed. Wij sowieso, toch? Dat wil jij natuurlijk niet. Ik ga het gezellig Dat met zijn wij jou. een duootje, prima. Oké. Goedemorgen jongens. Goedemorgen. Jullie weten, Tokio is de stad van elektronica. Ergens in deze stad staan 3 webcams opgesteld. Maar waar? De beelden van die 3 webcams, die zien jullie op deze laptop. Kim, Sanne en Erik gaan elk naar zo'n webcam toe. En zij proberen jullie iets te vertellen. Ook nu valt er weer €2000 te verdienen. Samen met Frits kregen wij een computer. Daarop waren 3 webcams te zien van een plek ergens in Tokio. Een stad van 37 miljoen inwoners, een metropool. En die 3 plekken ergens, daar waren de non-verbaal begaafde kandidaten, collega's heen gestuurd. Toen ik de bus uitstapte, kreeg ik een envelop overhandigd. En in de envelop zat een briefje met daarop de letters sse.nl.
sse.nl. Briefje van 1000. En op de telefoon zag ik een kaartje van een webcam. Op mijn kaartje stond R tot L. Aan elkaar. R-T-O-T-L-I. Van wie? Van wie? Dat is Kim. Is dat Kim? Ik denk het wel. Waar sta ik? Ja, ik sta hier goed. Was dat hier? Ja. Nou, ze weer weg. Ja, ik dacht, ik moet papier kopen om letters te maken die ik op straat neer kon leggen. We zagen net Kim en ze deed zoiets. Ja. Nu is ze helemaal weg. Waarom gaat ze dan helemaal weg? En ik stond daar en ik zag hoe klein ik was op het schermpje. Nou, dat was bijna niet te doen. Toen ben ik eerst naar de camera gaan zwaaien. En toen ben ik als een gek gaan zoeken naar een winkel waar ze plakband en papier verkochten. Iedereen loopt nu weg. Dan zou iemand moeten blijven staan. Waarvan je denkt, hé. Ja, nu zien we Kim. Ja. Kim, doe even wat. Kom op, Kim. Die ligt op de grond. Ik moet plakband hebben. Dit waait weg. I don't need a bag. It's okay like this. Thank you. Bye. Dat is Erik aan voor kleren. Gewoon een beetje een groenig shirtje. Oh, hier is iemand iets op de weg aan het schilderen. Oké. Dus degene die daar stond, we konden niet herkennen wie dat was goed bezig. Want die begon duidelijk aan ons wat letters door te geven. Sanne, dat is de S van de Sanne. Thank you. Ik heb in ieder geval een S gezien bij Sanne. Ja. Ja, ze staat ook iets op de grond te doen, maar die webcam die moet hoger. En Erik heeft een T. T-U. Hier is dat. R-T-O. Misschien is dat Sanne wel. Tot L. sse.nl. R tot. Wat is nou een S? Tussen.nl. Tot tussen. Misschien is de site die we in moeten typen. Ja, dat dacht ik ook, maar van hier tot Lisse, van hier tot Tokio. En alleen dan van hier tot Lisse. Zal ik dat eens intypen? There's a camera there. See? And we are here. Yeah. There are people and I have to make a word, letters, on the street. See? It's a game. If they know what I do, I win a prize. And you can help me. .nl, van hier tot Lisse. Zorg dat iedereen om 2 uur op Flex Square is bij Zuidoost-uitgang Dat zie je. Shinjuku station. Ja, telefoonnummer 1. Ja. Kom maar op. Dan zijn we onderdoor. Flex Square, dit is Flex. Kim, met Arjen. Je moet al hier om 2 uur zijn. Wij staan bij de Uitgang van het Shinjuku station. Oké, dankjewel. Ik ga nu de andere bellen. Succes. Shinjuku Station? Station? Je moet zo snel mogelijk Naar de Zuidoost-uitgang van het Shinjuku station komen. Neem je telefoon op, we hebben het al. Het vreemde was dat toen ik
Erik belde, heb ik hem 7 keer gebeld. En heeft hij het niet gehoord? Flag Square? Flag Square? Al die tijd gebeurde er niets, totdat ik op een gegeven moment de telefoon voelde trillen in mijn broek. Ja, waarom neem je nu op? Net niet. Hadden jullie hem net al? Ja. sse.nl. Shinjuku, S-H-I-N-J-U. Oké, Shinjuku Station, Flag Square. Zuidoost. Oké, thank you very much. Oké, bye bye. Je hebt weinig tijd. Thank you very much, I saw it. You're welcome. Thank you, bye bye. Ik heb het 4 keer geprobeerd en dan bel jij en dan neemt hij op. Ik denk dat Erik zit te mollen in de hoop dat er toch nog wat stemmen naar hem toe. Dat is nog wat reuring opleveren. Nou, zou hij de mol kunnen doen? Erik? Ja? Nou, dan heb ik wel de laatste 6 keer met heel veel massa ben ik dan doorgegaan. Ja, je hebt toch niet op een man gestemd en... Barbara zat helemaal op Erik, hè, toen ze eruit kwam. Ja. Kim, dit is toch niet meer het station? Ja, dit is allemaal het station. Ja, Southeast, Zuidoost. Flag Square. En Oh. Moet je kijken. Frits ja, Pieter Jan. en Arjen. Ja. Jullie zijn heel ver gekomen met het oplossen van de puzzel. Via de webcams. Er is veel creativiteit betracht in het spel, maar de kandidaten zijn te laat. Fuck. Domme. Dat betekent dat jullie inspanningen geen geld opleveren. Er komt geen 2000 euro in de pot. Sorry. Te laat. Hier zag je jezelf op. Je zag jezelf ook, ja. Maar ik heb hem dus nooit horen gaan, omdat hij op stil stond. Maar ben ik veel te laat of niet? Nee, 6 minuten. Je bent er nog steeds niet naast. Nee, hij staat te trillen, maar dat... Ja, rustig maar. Laat ze maar even. Laat ze maar even spelen. Kom op, snel! Renner, je hebt nog 30 seconden! Snel, tik af, tik af! Sanne, nog 15 seconden, tik af, snel! Yes! We hebben het weer niet gered. Weer niet gered, weer te Hebben we laat. niet gehaald. Hier, want dat is gespannen. Ja, dat roept Erik voor de grap. Jullie hadden er allemaal... Hebben jullie nog gewoon staan shoppen? Nee, dit waren de manieren om dingen... We hebben nog jullie zijn 10 minuten te laat. Deze hele aflevering 0 euro verdiend. Tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit van de mol. Wie het minst weet, verlaat onmiddellijk het spel. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Bij de spionopdracht was het natuurlijk heel makkelijk voor het eerste team om ervoor te zorgen dat er geen geld in de pot kwam. Het tweede team, de spionnen, hadden zich natuurlijk ook gewoon aan ons kunnen laten zien. Want dan wisten wij wie ze waren en dan hadden wij heel makkelijk 2000 euro in de pot kunnen doen. Zij gingen voor een vrijstelling in plaats van de 2000 euro in de pot. Dus Arjen of Kim hebben hier een mollenstreek. De resultaten dan nu. Ik begin bij Erik, die alles heeft kunnen volgen. Mijn mol dacht dat ik waarschijnlijk met een lege koffer naar huis zou gaan. En toen heeft zij ook een lege koffer gepakt. Lege koffer. Helaas. Ze zei achteraf tegen mij, maar Sanne, jij zou toch ook de lege koffer pakken? Ze verspreekt zich soms. Dus ze heeft gewoon daardoor gezorgd dat er geen geld binnenkwam.
Niets is wat het lijkt in dit spel. Ik weet het even niet meer, geloof ik. Arjen, Kim en Sanne zouden het alle 3 kunnen zijn. Ze doen alle 3 vreemde dingen, onverklaarbare dingen, onlogische dingen. Dus ik denk dat ik een zwevende kiezer ben geworden. We zijn nog maar 1,5 dag in Tokio. Maar degene die zometeen zal moeten vertrekken, die is in ieder geval ver gekomen in deze 10e serie van Wie is de Mol. Kim, ik begin met jou. Frits. Sanne. Arjen. Zo kan het ook. Gek, hè? Dat is wel vies, man. Ja, dan zit het toch anders dan ik dacht. Ik heb een van jullie erg onderschat, denk ik. Neem je afscheid? Ja. Jokers. Ja, wil je wat hebben? Ja. Wil je jokers hebben? Wie ga ik je nou geven? Dat weet ik niet. Hoeveel jokers heb je nog? 2. Had ik er maar 3 in gezet, hè? Arjen, je moet nu afscheid nemen. Weten jullie een leuk loodspel? Dan krijg je ze. Ja, dat weet ik. Oké. Pak ze en ze zijn niet voor jou, maar... Nee, we gaan doen een loodspel. Oh. Doei. Hey. Ongelooflijk, ik Ja, had hè? het nooit verwacht. Doei. Doei. Ja. Gefeliciteerd. Ja. Dag. Goeie reis. Doei Arjen. Dat was een klap in je gezicht. Ja. Dat is heel gek. Dat had ik echt niet verwacht. Maar echt erg veel respect voor een ander iemand dan ik dacht. Voor wat hij of zij heeft gedaan. Je zat er helemaal naast. Kennelijk. Je zit hier nou. Nou, dat was het wel, ja. Ik vind het zo We gaan met z'n raar. vieren verder. Ja, gek, hè? Ja, inderdaad, Sanne Vogel. Doe je toch iets heel goed. Je doet het goed. Zoals ik al zei, je bent ver gekomen. Ja. Dat vind ik heel leuk. Ik vind het wel jammer. Ik ook gebleven. Goeie reis terug. Dankjewel. Tot ziens. Dag. Wat leuk, zo kom je wel ergens. Ja, en we zetten elkaar tempo goed. Zullen we niet vragen waar die is? Nee. Ja, hier naar rechts en dan naar links. We lopen zo tegen een karaokebar aan. Als jij bovenaan die 1000 treden was geëindigd, waar had jij voor gekozen? Ik denk dat ik ook voor de 5 jokers had gekozen. Volgend jaar mee op reis met de Mol? Speel zelf de test op wieisdemol.avro.nl. En luister naar Arjen morgen bij Schiffers.fm.